Ik zie dat het allemaal heel gezellig is en ik hoop dat het een hele fijne avond wordt en dat een fantastische opbrengst is wat naar Hart voor Limburg kan gaan. Het sterrendiner is stilaan een traditie aan het worden, dus ik vind het heel fijn dat er zoveel mensen zijn die hier ten eerste aanwezig zijn, maar ook vooral om te steunen. Wij zijn hier vandaag in de Limburghal en we zijn hier omdat wij het derde sterrendiner organiseren in het kader van een Hart voor Limburg. We hebben hier 550 genodigden. We hebben een 60-tal bedrijven die gratis hun medewerking verleend hebben aan dit initiatief. Zodat al de opbrengst die we hier genereren van de verkoop van de couverts met de tombola en met de veiling integraal en rechtstreeks naar de goede doelen gaan van een Hart voor Limburg. We maken vanavond met alle collega's samen 11 Limburgse sterrenchefs, wat toch uniek is. Zeer collegiaal werken we allemaal samen een mooi menu wat vanavond geserveerd wordt voor 550 gasten. We beginnen met iets van kreeft, het tweede gerecht is met Sint-Jacobsvruchten. Dan hebben we een gerecht met kalfswang en bloedworst, denk ik. Dan is het hertenkalf en dan zijn er 2 desserts die samen geserveerd worden. Ik denk wat hier gebeurt vanavond zeer uniek is. Alles is hier gesponsord, niemand wordt hier betaald, alles is hier gratis. En de opbrengst is 100% winst, wat toch zeer uitzonderlijk is voor zulke evenementen. Ja. Het was speciaal, ik heb nog nooit op die manier kreeft gegeten, maar het was in elk geval heel lekker. Eerlijk. Eerlijk en eerlijk. Het vorige sterrendiner had €150.000 opgebracht. Ik hoop nog altijd dat we datzelfde getal, hetzelfde bedrag kunnen evenaren, wie weet. Want dit was toch toen al een ongelooflijk mooi resultaat van zo'n avond. Je moet niet altijd zo ver gaan om miserie aan te treffen. Ook bij ons in onze provincie leven heel veel kinderen in armoede, hebben kinderen het minder goed. Die goede doelen zijn projecten die in het teken staan van maatschappelijk kwetsbare kinderen. En onder maatschappelijk kwetsbare kinderen verstaan wij ernstig zieke kinderen, gehandicapte kinderen, maar vooral in de laatste jaren kinderen in de kansarmoede. Tu voulais